Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. In die tijd vertrok Jezus uit de streek van Tyrus en begaf zich over Sidon naar het meer van Galilea, midden in de streek van Decapolis. Men bracht een doofstomme bij hem en smeekte hem dat hij deze de hand zou opleggen. Jezus nam hem terzijde, buiten de kring van het volk, stak hem de vingers in de oren en raakte zijn tong met speeksel aan. Vervolgens sloeg hij zijn ogen ten hemel, zuchtte en sprak tot hem, Epheta, wat betekent, ga open. Terstond gingen zijn oren open en werd de band van zijn tong losgemaakt, zodat hij normaal sprak. Hij verbood het aan niemand te zeggen, maar met hoe meer nadruk hij dat verbood, des te luider verkondigden ze het. Buiten zichzelf van verbazing riepen ze uit, hij heeft alles wel gedaan, hij laat doven horen en stommen spreken. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Het evangelie van vandaag, dat horen we vaak terug eigenlijk in het doopsel. Het doopsel van kinderen, dat vindt plaats, normaal gesproken, in de kerk of in de kapel. En een van de riten, de verklarende riten die op het doopsel volgen, noemen ze de Epheta-ritus. Dan raakt de priester met zijn duim de oortjes en het mondje van het kindje aan en zegt dan, mogen de Heer je geven dat je ze spoedig zijn woord kunt verstaan en ervan kunt getuigen. Nou, dat is een diepere betekenis die vandaag natuurlijk misschien niet voor de hand ligt. We zijn in Decapolis, dat is aan de overkant van de Jordaan, dat is het heidense gebied, dus niet waar de Joden wonen. En er is blijkbaar toch iemand die vertrouwen heeft in Jezus. En Jezus houdt van het geloof van heidenen. Dat zien we ook bij de 100 man van de Romeinen bijvoorbeeld, of de Syro-Fenicische vrouw. Heel veel mensen van buiten de Joden en de Samaritaanse, die willen allemaal door Jezus genezen worden. En ook deze man, die wordt door mensen naar voren gebracht om genezen te worden. Hij is doof en stom. Nou ja, dat is natuurlijk wel begrijpelijk. Als je doof bent, dan kun je niet praten. En we hebben natuurlijk ook in onze samenleving mensen die doof zijn en stom zijn. En zelfs daar nog blind bij zijn. Die heel moeilijk kunnen communiceren, met andere woorden. Nou, Jezus die doet een aantal symbolische handelingen die hij eigenlijk helemaal niet nodig heeft, want hij kan met 1 woord zeggen, genees. Maar wat doet hij? Hij stak hem de vingers in de oren en raakte zijn tong met speeksel aan. En dan zegt hij naar de hemel starend, Epheta, ga open. En dan gaan de oren en de mond van zijn tong los, zodat hij normaal sprak. Dat is inderdaad een enorm wonder. En we kunnen natuurlijk zeggen, ja, dat is symbolisch. Jezus geeft mensen iets goeds te horen en hij laat ze goede dingen zeggen. Nee, hier is echt iets meer aan de hand. Hier is gewoon, zoals het ook vaker in Lourdes of andere plaatsen gebeurt, een echt wonder gebeurd. Een fysieke genezing die de basis zou kunnen zijn in onze tijd voor een heilige verklaring. Maar het is natuurlijk een ook diepere betekenis, want het is niet voor niks dat deze fysieke genezing deze man en zijn hele familie blij gemaakt heeft. Maar het is ook een diepere betekenis natuurlijk. Ik kan me nog een preek van een kapelaan herinneren toen ik klein was. En die zei, er is een verschil tussen horen en luisteren. Je kunt het wel horen, maar niet echt begrijpen. Of het niet echt tot je laten doordringen. Oost-Indisch doof noemen we dat ook wel eens. Dat mensen gewoon dat wat de ander zegt niet willen of misschien kunnen horen. Dat ze niet echt opletten op wat die ander zegt. Mensen zijn dus tegenwoordig zo met zichzelf bezig, dat ze anderen in de gaten hebben wat anderen zeggen. En hebben ook weinig begrip voor de woorden van anderen dus. En als ze spreken, dan spreken ze meer ook vanuit zichzelf, misschien zelfs zonder dat er mensen luisteren. Heel veel mensen hebben het gevoel, waar kan ik nog terecht om goed te kunnen spreken? Wie wil nog naar mij luisteren op de een of andere manier? Nou, Jezus die geeft ons beide mogelijkheden van de communicatie terug. En al die mensen die dus problemen hebben met communicatie, met elkaar communiceren, met elkaar goed verstaan, die zou je kunnen zeggen vandaag, die moeten dit evangelie maar eens lezen. En die mogen aan Jezus ook vragen dat de communicatie beter gaat.
Een van de plaatsen waar natuurlijk heel veel gebrek is aan communicatie vaak, na een aantal jaren, is een relatie. Het kan een huwelijksrelatie zijn. En een van de grote oorzaken van het klappen van een huwelijk is, zeggen ze, het gebrek aan communicatie. Ik heb wel eens van een echtpaar gehoord dat beide piloot waren. En die zeiden, nou, wij hebben elke 2 weken een hele dag alleen voor elkaar. We hebben het nodig dat we elkaar alles uitpraten, dat we goed naar elkaar luisteren, aanvoelen waar die ander mee bezig is. En die zijn nog lang en gelukkig getrouwd. Maar het zijn veel mensen die het niet meer lukt om goed met elkaar te praten en goed te luisteren. Ik weet, mijn eigen ouders die zeiden altijd, voordat wij gaan slapen hebben we alles uitgepraat. Kunnen we ook echt alles aan elkaars voeten leggen. We kunnen elkaar vergeving vragen als er iets verkeerd is geweest. We kunnen elkaar nog eens hartelijk zeggen, we houden van je. Maar voordat we gaan slapen willen we alles nog een keer openzetten. En natuurlijk in onze pluriforme wereld, ook in Nederland, waar zoveel talen gesproken worden, is het soms moeilijk om elkaar goed te verstaan. De verschillende culturele achtergronden kunnen ons hinderen om de ander echt te begrijpen waarom die zo denkt zoals die is. Zonder vooroordelen proberen we het dan toch maar eens te luisteren. En als mensen kunnen praten en datgene wat ze op zijn hart hebben kunnen uiten, dan blijkt dat die enorme emotie die er soms achter wat mensen zegt zit, tot uitdrukking gebracht kunnen worden, dat dan die emotie ook kan zakken. Dat daardoor een bepaald soort rust ontstaat. Dat mensen eindelijk hun ei kwijt kunnen. En dan blijken ze helemaal niet zo radicaal te zijn als dat ze misschien overkomen. Want mensen die proppen soms allerlei dingen op als ze niet worden verstaan, als ze niet worden beluisterd. En dat wordt alsmaar erger en de vooroordelen worden alsmaar groter. Terwijl als je dan eens iemand hebt die gewoon luistert zonder meteen te oordelen of bang te worden of gaat doorvertellen, maar gewoon in het vertrouwen. Daarom is het zo goed bijvoorbeeld dat er weer een beetje misschien nagedacht wordt over het sacrament van boete en verzoening. Daar zit de priester echt te luisteren naar wat iemand wil zeggen. En die heeft dan alleen maar deze persoon voor ogen. En ook een goede psycholoog kan misschien helpen. Maar het voordeel van een priester is natuurlijk dat hij dan ook, als er schulden worden bekend, hij kan zeggen, ik vergeef je. Namens Jezus mag ik al je zonden vergeven. En als mensen dat dan opnemen, als hun oren daarvoor openstaan, zullen ze merken dat ze een heel gelukkig leven kunnen krijgen. Dus laten we allemaal vragen dat onze oren en onze mond wordt geopend, dat we elkaar beter verstaan in deze wereld en we een betere kerk en een betere samenleving worden. Amen.